ben Sippie de Vries. Ik ben getrouwd met Jannes de Boer op 10 april 1953. Ik ben Jannes de Boer, ik ben getrouwd met Sippie de Vries en we hebben een goed huwelijk samen. Love and marriage, go together like a horse and Ik ben Wieke de Boer Westra en ik ben getrouwd met Koer de Boer op 10 april 1953. Ik ben Koer de Boer. Ik ben getrouwd met Wietske Westra al 60 jaar lang. It's an institute you can't disparage. Voor de buurvrouw, mevrouw Prikken. Ja, er kwamen 2 buurvrouwen en die waren in dezelfde kleding toen. Ja, hier van Trondheim. Ze wisten het niet van elkaar. We hebben beide een nieuwe jurk gekocht. Dat stond denk ik ook wel op een foto. Op een bepaald moment, dan zeg je een lange verkering had, nu komen we een keer trouwen. Dat zit in ieder mens. Dus heb jij misschien ook wel, dat weet ik nog niet, maar dan ga je trouwen een keer, en misschien niet, dat hoef ik ook niet te weten. Maar dan zeg je, nou eens een keer, en daar leeft hij er wel voor. En dan ga je toch een keer een besluit nemen. Maar in je geval, Ja. toch heel bewust die keuze, beide trouwen, op dezelfde dag. Ja. Wie in de vrouw je het ervoor mee eens? Ja. Ja, het was mee eens. Ja. Kon je dezelfde kaarten versturen en die hadden hetzelfde drukte en dezelfde receptie. Het ging allemaal, allemaal in groot. Dan kun je het ook wat groter doen. En, Ja, maar ik ken ik wel vrouwen die denken, de trouwdag, dat is mijn moment. En net het moment van Noor. ja, daar heb je gelijk aan. Toen nog niet zo, denk ik. Daar heb jij wel gelijk aan. Daar was toen niet zo bij nagedacht, denk ik hoor. Het had zijn voor en zijn na. Ja. Als je nou recepties hebt en zo, dan moet je altijd overleggen. En we hebben het altijd gezamenlijk gedaan. Dus dat doen we nou tot eind ook maar. Maar het is misschien wel eenvoudiger. Elk zijn eigen feest had, met zijn eigen aanhang of zijn eigen kennissen. Maar wij hebben het altijd nog zo gedaan en tot alle tevredenheid. Love and marriage, it's an institute you can't disparage. Ask the local gentry, and they will say it's elementary. 60 hier, dat ben net een soort die dat meer oprijden. Nee, hier ook niet. Nee, dat dat is hebben zo. ze mij laatst ook nog gevraagd. Dat is zo. En toen zei ik van, jong trouwen, doorgaan met ademhalen en bij elkaar blijven. Niet bij elkaar weggaan. Nou, dan wordt het vanzelf 60 als je gezond blijft. Als je gezond blijft. Ja. Ja. En in je geval, wat is je geheim? Nou, leven, geven en nemen. Hè? Ja. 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 Daar hebben we nooit bij nagedacht. Nee, het gaat allemaal zo. En En je bent elkaar nodig, hè? Love and marriage, go together like a horse and carriage. Dad was told by mother, you can't have one, you can't have none, you can't have one without the other. Goeie. Hoi. Wat ben je? Wat ben jij aan man? Sanjo? Ik zei wel mijn sport aan het oefenen. Juist. Die is net zo heel hard, ja, dus moest net tegenkomen, maar hij is braaf. Dus je bent een wat aan het trainen? Ja. Hij is nu 12 heel, dus hij wordt 2 keer in de week trainen nou. Oké. Ja. Dus ik doe het best wat. En ondertussen hij... Een lied van mij? Ja. Ja. Dat is mooi toch? Ja, dus dat is wat multitasken? Ja. Als ik zo'n boeten doorsteken, hè? Ja. Ja, vind ik. Hoe is het leuk, Joetje?
Zo. Oh, je kan hem anders. Zit. Ja. Ik ga er eigenlijk altijd maar, ja. Als ken je, als het echt heel kort is dan net, maar anders ga ik er eigenlijk altijd maar, ja. Ja. Ik mooi zo. Hoe geen oppas. Nee. Dus ik groeit er behoorlijk mee op dus. Ja, maar mijn oren dacht, dat ga ik altijd mee gaan, maar die vindt er niks van. Nee. Dus dat zei niks. Ik kan best weten dat het een heel wat oors aan gaan. In plaats van hinderrijden. Nou, het niks, dat mag ik. Ja. Huh? Nee. Is het niet leuk? Is dat een rare omes, hè? Ja. Ja. Goeie. Ah, goeie. Wat ben je onderman? Toen hem hak jij. En die hoen altijd zo? Je hoen is altijd zo, ja. Zolang wat jij je bent. Je hem nog voort bent, dan is er weer stil. Dat wel. Ja, dan is er weer rustig gestel, ja. Maar je kan dus in je eigen tuin nooit een gesprek voeren met je. Nou, nee, maar dan maken wij niet naar huis. Maar hoor, dan blaft er constant weer terug. Ja. En biedt ik? Is dan wel een goede vraag? Oh, je morgen hel je al, dan kan wijs dat er, ja. Wat wil nog wat gebeuren, dat. Juist. Ja. Je hebt een prachtig huisgoos. Ja, mooi. Ik ben meer iets dat zeiden. Ja, mooi. Echt een sprookjeshuske, hè? En is jouw leven dan ik wat een sprookje? Ja, ik kon een sprookje. Ik kon een sprookje, ja. Ja, Ben jou dan de prins? ja, dan ben ik een prins, ja. Ja. En is er dan ook een prinses? Nou, ik heb wel een vriendin, maar die woont in Dokkum. In het mooie plaatsje Dokkum, ja. Ja. Dus die komt voorlopig nog net in het sprookjeshuis? Nee. De hebben zo wat, dan daar wat. En dan ben ik, is hier wat. En ja. Ja. En is dat vanwege de hoen of valt het mooi? Net vanwege de honger, nee. Nee.